Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Ja, beste kijkers van Omroep ZVL, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel. En we zitten heerlijk aan tafel hier in het prachtige Ledel-theater in Oostburg. En bij mij aan tafel is aangeschoven Paul Mannaert. Hoi, ja. In de running voor Greenkeeper of the Year 2024. Nou, wat dat precies inhoudt en of die in de prijzen gevallen is, dat gaat u horen in het komende gesprek. Paul, laten we maar eens beginnen bij Greenkeeper. Een greenkeeper, wat is dat? Wat doe je? Ja, een greenkeeper die is verantwoordelijk voor de golfbaan, zeg maar, al het onderhoud, zeg maar, het groen gedeelte, zeg maar, alles wat buiten. En het groene gedeelte, laten we eerlijk zeggen, in het golven, dat is vrij essentieel, denk ik. Ja, dat is het belangrijkste, hè? De greens, daar draaien alles om. Hoe ziet een week, een dag van de greenkeeper eruit? Wat voor taken heb je al? Wat moet je allemaal? Ja, het is heel variërend. In de zomermaanden zijn we best veel bezig met maaien, maar ook weer met prikken, doorzaaien. In de wintermaanden in deze periode zijn we heel erg bezig met bladruimen. En straks krijgen we weer het snoeien van de bossen die er omheen staan, de bomen, die onderhouden we ook allemaal. Ja. Want even voor de duidelijkheid, jij bent greenkeeper van de Woeste Kop in Axel. Golfbaan Woeste Kop, ja. Kunnen we misschien eerst eens even teruggaan naar, want greenkeeper, hoe word je dat? Hoe kom je daarmee in aanraking? Wanneer komt de dag dat je denkt, hé, dat ga ik doen? Nou ja, dat kwam bij mij, ik heb eerst akkerbouw plantenteelt gedaan. Ik had eigenlijk voor ogen dat ik eerst, mijn opa was boer, zeg maar, en ik wilde eigenlijk heel erg graag ook in de akkerbouwer. Lekker buiten. Ja. Maar ja, dat zat er niet in, zeg maar. Dus ik heb wel akkerbouw plantenteelt die opleiding gedaan en toen ben ik hoorde ik dat er een plaatsje vrij was op de golfbaan en daar heb ik op gesolliciteerd. Oké, en dat is een sollicitatiegesprek en dan kom je op gesprek. Ja. Wat vragen ze je dan? Je moet natuurlijk een beetje affiniteit hebben met groen en dat soort dingen. En zo ben ik erin gerold en dan ben ik eigenlijk letterlijk begonnen met bunkers harken, takjes ruimen en tot ik hoofdgreenkeeper ben. En hoe lang geleden is dat? Dat is 18 jaar geleden, ja. 18 jaar geleden? 18 jaar geleden, ja. En is dat seizoenswerk, greenkeeper? Nee, we heel jaar door. We zijn met vijf man. Zijn we eigenlijk een heel jaar bezig op de golfbaan. Ja. En hoe ziet dat team eruit? Zijn dat vrijwilligers? Zijn dat collega's? Nee, dat zijn collega's, ja. Want ik ben zeg maar 18 jaar geleden ben ik voor de golfvereniging zelf gaan werken. De club die groeide. En toen hebben ze zeg maar 12 jaar geleden ongeveer hebben ze besloten om het uit te besteden. En toen heeft HVA het onderhoud overgenomen, zeg maar. Ja. En wat is nou het belangrijkste van het greenkeeper? Ja, natuurlijk het gras moet goed zijn, maar misschien is het meest belangrijke wel dat je je greens constant hebt. Eigenlijk is het doel dat je greens zo snel mogelijk wil zijn, dat het balletje zo snel mogelijk rolt. En eigenlijk is de kunst dat je alle greens hetzelfde hebt. Dat het een... En wat zijn dan de uitdagingen die je tegenkomt? Wat zorgt ervoor dat moeilijk is om dat vast te houden? Je hebt de natuur. Je kunt schimelaanvallen krijgen, eemelt, engelingen, dat soort dingen. Dat zijn een beetje onze vijanden. Die kunnen ervoor zorgen dat de green bijvoorbeeld minder snel is. En dat is natuurlijk heel belangrijk in het golven. Ja. Daar gaan we zo even verder over doorpraten. Maar even voor de mensen die zich daar even een goed beeld van willen vormen, gaan we even kijken naar een filmpje. Een bijzondere tijd voor Axelse golfclub De Woeste Kop. Daar loopt namelijk een van de genomineerden rond voor de titel Greenkeeper of the Year. Het is een prijs die door het blad Greenkeeper in het leven is geroepen. Paul Mannaert is de naam. Hij is 36 en al 18 jaar werkzaam op de golfbaan in Axel. Hij neemt ons mee langs de machines en vertelt hoe hij Greenkeeper is geworden. Dit is de teamaier, de prikker, de roller. Dat is een van onze belangrijkste machines om de greens zo snel mogelijk te krijgen. En na een prikbeurt bijvoorbeeld om ze ook weer terugvlakker te krijgen. Ik heb eerst de akkerbouw plantenteelt gedaan, de opleiding. En dan via hoorde ik dat hier een plekje vrij was. Dus heb ik op gesolliciteerd en naar mijn greenkeeper horen. En dus ik ben echt van onderaan begonnen, zeg maar. Met bunkertjes harken, takjes rapen, tot ik een hoofdgreenkeeper ben geworden. Ja. Paul is zo'n 50 uur per week te vinden op de golfbaan. Niet om zelf een balletje te slaan, want dat ligt hem nog niet heel erg goed. Maar om bezig te zijn met zijn grootste passie, gras. Het allerbelangrijkste is dat ze vlak zijn, dat ze niet hobbelen, zeg maar. Kijk, hier heb je een paar schimmels gehad. Als hier nou dat balletje overrolt, dan hobbelt hij. Dus eigenlijk het allerbelangrijkste is om ze, dat noemen ze snelheid, de snelheid van de bal. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Ja. En universeel dat ze allemaal een beetje gelijkwaardig van elkaar zijn. En stiekem is het feit dat het zo glad ligt ook een beetje eigen genot. Ja, maar dit is kicken.
Een van de grootste uitdagingen waar Paul tegenaan loopt in zijn vak zijn chemicaliën. Toen ik hier kwam werd er best wel veel chemie gebruikt tegen onkruid, tegen de schimmels die je af en toe ziet in de greens. Daar werd gewoon tegen gespoten. En wij zijn eigenlijk hard op weg om eigenlijk de chemie eigenlijk uit te gaan bannen en naar een zero, naar 0. Maar ook dieren kunnen wel eens tot overlast zorgen. We hebben wel eens wat last van kraaien die eenmaal en engelingen vangen. Die kraaien zien vanuit een boom van, daar zitten ze en dan gaan ze opeten. Ja. Enerzijds goed natuurlijk, anderzijds slopen ze een heel stuk van je baan. Paul behoort dus tot de laatste 3 genomineerden voor de titel Greenkeeper of the Year. Hij kwam er een tijdje geleden achter. Ze hadden me van de club uit opgegeven. Ik wist het niet. Dus na de open week, we hebben een topseizoen gehad. En na de open week werd mij medegedeeld. Toen had ik zoiets van, oeps, ja, ik ben niet zo iemand voor in de schijnwerpers. Ik ben gewoon liever met mijn werk bezig. Maar ik vind het is een eer voor alle jongens ook, voor het werk wat we hier geleverd. Woensdag 20 november wordt de winnaar bekendgemaakt tijdens een gala in Den Bosch. En of het gevierd gaat worden als hij de titel pakt? Ja, ik denk het wel. Dan gaan we er wel een pintje drinken. Ja, nu hebben we een beetje een beeld hoe de werkzaamheden van de Greenkeeper eruit zien. Jij noemde net de natuur. Hè? Ja. Kan jij in Axel, de golfbaan, wat zijn de uitdagingen voor jou als Greenkeeper op het gebied van de natuur en gewoon hoe het daar natuurlijk, wat daar voorkomt, wat daar speelt, misschien wel ongedierte, wat erbij komt kijken? Nou, het meeste, je bent sowieso heel erg met de natuur bezig. Het weer is heel belangrijk. Heb je veel regen, weinig regen, beregenen. In de zomer moeten we beregenen natuurlijk om de boel een beetje groen te houden. Zijn dat dan dezelfde uitdagingen die je bij akkerbouw of... Ja, er zijn wel dingen die komen overeen natuurlijk, absoluut. Ja. Zijn dat dan ook, ga je daar dan ook bij te raden wat je op je zeg maar, moet doen om je gras gezond te houden? Ga je daar ook bij boeren of bij... Nee, dat niet. Ik heb zelf maar een aantal mensen die mij adviseren zeg maar, in mijn kunstmest- en voedingsprogramma. Zeg maar, en daaruit... daar zit ik zelf puzzel ik dan. Precies, daar maak jij zelf een soort perfect programma van. Ja. Want dat is een fulltime baan, hè, Greenkeeper? Klopt. Jij komt op maandagochtend kom jij bij de club. Hoe ziet jouw dag eruit? Wat ga jij doen? Je bent er eigenlijk 7 dagen per week mee bezig. 7 dagen per week? Je houdt het weer in de gaten. In deze tijd van het jaar, wat moeten die jongens doen? Dus er komt een heleboel bij kijken. Je bent ook bezig met dingen voorbereiden, andere renovaties of dat soort dingen aan de bereidingssysteem of gewoon in de baan. Het is eigenlijk een heel gevarieerd, En dan noemde jij net ook de natuur. Goed, om gras goed te houden zou je misschien ook kunnen denken, dan kan je misschien een beetje spuiten of zo tegen... Nou, dat willen wij het liefst minimaliseren, zeg maar. Ja, precies, wij spuiten wel met vloeibare kunstmest, warm vloeibaar. Daar kun je eigenlijk alles mee regelen. Dus op het moment, een green is ook opgebouwd uit zand, dus er zit eigenlijk nagenoeg bijna geen voedingsstoffen in. Dus op het moment dat je vloeibaar spuit, dan kun je gelijk, na een paar dagen zie je gelijk resultaat. Of een paar dagen, zelfs een paar uur. Maar dat is natuurlijk ook de bedoeling dat je wordt opgenomen door de blad. En de golfers die lopen natuurlijk rond het terrein, die zie je jou lopen. Zijn die nou ook constant tegen jou bezig van doe eens even dit of zorg eens even dit? Of? Ja, we hebben bijna 1200 leden. Je hebt 1200 hoofdgreenkeepers, zeg maar. Het is net als in de voetballerij, er zijn er een heel... Maar de meeste mensen zijn wel hartstikke echt superleuk. En ik vind het ook leuk dat ze respons geven, ook als het niet goed is. Daar haal je weer dingen uit van, daar moet er even op letten. En wat zijn dan dingen die niet goed kunnen zijn? Bijvoorbeeld dat er als een beetje een rommeltje zou zijn of dat soort dingen, dan kun je daarop inspelen. Of aan de green zal het niet zo snel zijn, daar kun je dan op inspelen. Ja. En sla je zelf ook wel eens een balletje? Ik kan het wel, maar ik doe het niet. Ik loop er al zoveel en je raakt er op een gegeven moment gewoon niet los van. Dus, je zou toch kunnen zeggen dat jij met optimaal kennis van het gras misschien wel een klein voorsprongetje hebt? Ja, het zou kunnen. Maar dat heb jij nog niet ervaren in ieder geval? Nee. We noemden net al even de titel Greenkeeper of the Year. Hè? Ja. Dat is eigenlijk een wedstrijd uitgeschreven door het vakblad Greenkeeper. Absoluut, ja. Vanuit wat wordt dat geïnitieerd? Of wat, het vakblad heeft destijds Greenkeeper of the Year in de wereld geholpen om de erkenning te krijgen voor het vak. En dat is, voor mij is het nu al een jaar of 12 is het aan de gang. Zeg maar. Ieder jaar weer doen ze zo'n ronde en nominaties. En hoe groot of hoe breed is die wedstrijd? Nederland en België samen, ja. Ik kan me ook voorstellen, of je helemaal in het noorden van Nederland zit, of bij ons, of in Limburg, er zijn natuurlijk ook geografisch allerlei verschillen. Absoluut, dus je hebt banen die aan de kust, je hebt banen echt landsbanen, dus daar heb je ook heel veel verschillen. Je hebt ook verschillende greens daarin. En hoe werkt het dan zo'n wedstrijd? Ben jij dan in het vizier gekomen van zo'n vakblad, of word jij opgegeven? Of ze hebben mij vanuit de club, we hebben echt wel een heel top seizoen gedraaid, zeg maar. Ook een hele leuke open week gehad.
En wat voor zin dan een topseizoen gedraaid? Ja, de baan was wel, het heeft wel een heel seizoen echt heel erg goed geweest. En dan hebben we de open week gehad, dat was ook geweldig. Ja, dan hebben we een stimp van 11 gehaald, dus dat was echt wel wat heb je gehaald? Een stimp van 11. Dat de snelheid van de greens, die meten we dan en dan daaruit kwam 11, dus dat is wel een... dat is een hoge ranking, zeg maar. Ja. En wij zijn op leading courses enorm gestegen. Dat moet je ook nog maar even uitleggen. Ja, leading courses, dat zijn golfers die vullen enquêtes na het spelen. En wij zijn daar behoorlijk... Eigenlijk gewoon de review van je baan? Of, daar hebben we een enorme sprong mee gemaakt. Dus, en dan hebben ze mij vanuit de club mij opgegeven, zeg maar. Ja, dat wist ik niet. Dus, na de open week zei ze het. Dus toen had ik zoiets van, oei, ik ben niet zo iemand voor in de belangstelling. Dus ik had zoiets, Ja. Maar ik dacht, Paul, maak je niet druk, kom je toch niet doorheen. Maar dat liep even anders. Anders, ja. Je wordt dan opgegeven, er wordt dan waarschijnlijk een soort voorselectie gemaakt. Ja, die is unaniem. En dan waren er uiteindelijk nog 12. Ja. En toen kregen we een formulier, dus daar heb ik die weer ingevuld. Maar weet je dan op basis, want je zegt er wordt dus een voorselectie gemaakt. Weet jij op basis waarvan, of weet je dan wat ze belangrijk vinden, op welke punten je dan scoort of waar je niet? Of heb je dat weet ik niet. Dat is echt unaniem gebeurd. Ook dat is zoek naamloos, dus ze weten ook niet wie als ze dan voor hen hadden, zeg maar. Dan hadden ze nog 12 en dan zijn ze teruggegaan naar 3. Naar 3. En daar zat je dus nog steeds bij? Daar zat ik nog steeds bij, ja. En dan? En toen dacht ik, oei. Nou wordt het echt? Ja. En dan komen ze langs voor een inspectie? Of? Ja, dan hebben we eerst een kennismaking gehad in Nieuwegein. Ook met de collega greenkeepers die genomineerd waren. Dus dat was wel heel leuk. Kunnen we lekker samen sparren. Waar spar je dan over? Gewoon hoe is het op je baan en dat soort dingen. Ja, iedereen dat zei Letterlijk bij jullie? Ja. Dus, en dan is er een vakjury langs geweest, 4 man. En dan hebben we lekker een hele middag eigenlijk gewandeld, zeg maar. En dan ondertussen zijn er allerlei vragenstellers dan. En we hebben aan het machinepark gekeken. Kun je dan ons even meenemen? Want je zegt, nou die lopen even een dagje mee. Maar die willen waarschijnlijk allerlei onderdelen van jouw werkzaamheden of van je baan. Wat willen ze allemaal zien? Hoe ga je met bepaalde situaties om? Hoe ziet het straks zonder chemie? Hoe ga je met personeel om? Want personeel is toch heel belangrijk. Handjes. Dat wordt toch in onze sector wel een heel erg groot probleem. Sowieso is dat een probleem. Is dat iets wat bij jullie in Axel? Ja, in Axel hebben wij hebben het geluk. Wij zitten bij een aannemer. Dus op het moment dat wij handjes tekort hebben, dan komen de jongens van de groene afdeling helpen. Krijg je versterking. Ja. En ook op het moment dat wij dingen, daar kunnen we allerlei, net als bomen en zo, hebben hun meer verstand van dan wij hebben, zeg maar. Dus dan kunnen we hun expertise daar weer in gebruiken. Ja. En je zegt van we sparren dus met andere collega's. Merk je dan als je met vakbroeders, laten we het zo zeggen, spart, dat je bepaalde dingen echt wel heel goed beheerst of dat je antwoord hebt op vragen die misschien op andere banen spelen? Ik denk, nou dat hebben wij gewoon onder controle. Kan je daar een voorbeeld van geven? Nou ja, wij hadden afgelopen zomer heel erg weinig last van dollarspot. En daar hadden de andere jongens weer wel meer. Dollarspot is een bepaalde schimmel, zeg maar. En daar hadden hun dan weer meer last van. Ik had weer meer last van fusarium. Dus want hoe doe je? Ja, het is voor jou natuurlijk 18 jaar al dagelijkse kennis, maar ik denk de hoofdspot. Als jij zegt schimmel is bijvoorbeeld een schimmel. Nou ja, komt iemand jou melden van er zitten allerlei plekken op de green? Of schimmel is, dat kan ontstaan doordat je achterstallig onderhoud op je green zet. Of de weersomstandigheden kan er in één keer een green. Moet je eigenlijk zien, dat gras is eigenlijk niet gemaakt om zo kort te maaien. Maar dat doen we wel. Want dat is eigenlijk niet goed. Ik heb altijd verteld, mijn gazon, dat moet je niet te kort, zeker niet in de zomer. Want dat is niet goed voor je gras. Nee, eigenlijk niet. Maar voor de snelheid natuurlijk. Ja. Daar wil je het juist wel doen. Dus de plantjes, dat zijn topsporters, die staan constant onder stress. Dus op het moment dat er iets, qua weer of dat soort dingen, kan er in één keer een schimelaanval komen. En een schimelaanval, dat kan ook komen door de temperatuurverschillen. Heel veel dollarspot aan je dagtemperatuur en je nachttemperatuur naar elkaar gaan. Vocht, combinatie. En wat kan je dan doen? Nou ja, je moet sowieso bij een heel jaar mee bezig zorgen goede grassen door te zaaien. Dat doen we ook verschillende soorten. Dat je ziekte krijgt en niet heel je grasmat wegvalt. Want zo'n, dan kom ik helemaal op onontgonnen terrein. Ja. Het is dus zo dat je op je terrein of op je veld heb je allerlei grassoorten door elkaar om te zorgen dat als de ene... Het is allemaal wel witstruis, maar daarin hebben we verschillende soorten witstruis. De ene is beter resistent tegen droogte, de andere is beter tegen dollarspot bijvoorbeeld. Dus wij proberen daar en te zorgen dat je een soort constant gemiddelde hebt. Ja. En je moet ook op maar door zijn, want je hebt straatgas. En straatgas is juist heel erg gevoelig voor schimmels.
Maar Dus hoe kom je aan die kennis? Is dat nou gewoon dan uitproberen gedurende al die jaren dat je dat al doet? Of hoe? Ja, door de jaren heen. Ik heb mijn eerste collega was Bert van Veen. Die was dan hoofdgreenkeeper. Daar heb ik enorm veel van geleerd. Later, toen we overgenomen is Arjen Westerling hoofdgreenkeeper geworden. Daar hebben we ook enorm veel van geleerd. Ja, je volgt de vakbladen, lees je. Ja. Goh, heel bijzonder. En proberen. En je gaat wel eens een keer mis, maar je hebt ook wel dingen dat je zegt van hey. Dan heb je ook wel eens want je zegt, ja, wij gaan eigenlijk een heel seizoen, gaat het door. Geldt dat nu ook als we nu opnemen, is het vrij nat herfst tegen de winter aan het seizoen. Wordt er dan gewoon doorgespeeld? Ja. Vandaag is ook gewoon de baan open. Dus eigenlijk, het streven is om 365 dagen per jaar dat die open is. Maar je hebt altijd op een gegeven moment omstandigheden, sneeuw en heel extreem veel regen. Afgelopen winter hebben we best wel heel veel dicht geweest. Dat was het extreem. En dan helpt ook je drainage niet meer. Dan zit gewoon, op een gegeven moment zit er gewoon vol. Ja. Vol is vol. Ja. En dan ben jij ook degene die aangeeft van jongens... Ja. En bij mist en bij harde wind, zeg maar. Dan is het op een gegeven moment ook klaar. Maar dat is ook gewoon omdat het dan niet veilig is. Dat is niet veilig en gevaarlijk. Met mist kunnen ze elkaar raken. Bij harde wind natuurlijk kunnen de bomen... Hey, even terug naar die wedstrijd. Je waren bij de laatste 3. Ze hebben een hele dag met jou meegelopen. Ja. Kon jij toen al een beetje... Had je toen al een beetje een idee van, ze vinden het hier wel, dat het allemaal wel goed gaat? Waren ze heel kritisch of waren ze kon je er niks aan aflezen? Nee, ik kon er niet echt iets het was gewoon echt wel heel, moet ik zeggen, ik kon niet iets aan opmaken van, ze vinden mij de mooiste baan of dat totaal niet. Nee. Ik heb het echt ervaren als een hele leuke dag, ja. En hoe lang moest je na die dag dan nog wachten? 2 weken. 3. 3, ja. 3, oké. Ja, dus, En hoe zag dat eruit? Je gaat dan, werd daar echt een officiële, tijdens een soort awardceremonie? Ja, in de Brabanthallen, ja. In de bos? Ja. Daar ging je naar heen? Ja. Helemaal netjes... in het pak, ja. Je wist van tevoren nog niet wie er gewonnen had? Nee. Nou ja, verlos ons maar. Ja, ik ben het niet geworden. Ik ben het niet geworden. Hoe is het mogelijk, Paul? Nee. Maar bij de beste 3 van Nederland en België? Ja, het is ik heb de nominatie echt als een enorme eer. Ga je daar dan ook met je... Ik vind het ook heel erg leuk. met je hele ploeg naartoe geweest? Nee. Maar ik vind wel ook voor de hele ploeg zeg maar, een enorme boost. Zeg maar. Ja. Want je doet het niet alleen, want precies. Dat is het belangrijkste. Hebben jullie een taakverdeling? Je kunt de beste hooggreenkeeper zijn, maar als je ploeg niet meekrijgt of van hun niet meegaan, dan kun je doen wat je wilt, dan lukt het niet. Nee. Maar hoe ziet jouw team eruit? Is de ene gespecialiseerd in... Ja, iedereen heeft wel zijn dingetje, zeg maar. De een die zit wel meer achter geprikmoren, zitten een beetje de vaste jongens erop. Ja, we hebben een jongen die doet altijd het spuiten, zeg maar. Dat vindt hij geweldig. Die gaat er ook echt helemaal in op. Dus ja, we hebben echt wel een beetje ons vaste mensen, ook op de marge zie je ook weer de vaste mensen terug op een bepaalde marge. Ja. Ook daar weer het voordeel van iemand die het een beetje een vast iets zet, onderhoudt beter zijn maaier. Ja, het is... Het is ongelooflijk, ik leer zoveel nieuwe dingen bij. Je hebt daarnet al even kort gehad over de toekomst. En zeggen, zonder eigenlijk, laten we zeggen zo biologisch of zonder chemicaliën of zonder bestrijdingsmiddelen of wat dan ook. Hoe ziet de toekomst van het greenkeeper eruit? Want ook de weersomstandigheden veranderen natuurlijk ook. Het wordt warmer. Ja. Hoe bereid je je daar ik denk dat misschien wel de grootste uitdaging het water wordt. Het zoetwater, ja. We hebben in Axel hebben we ook te maken met dat we brakwater hebben. We hebben 2 bronnen, die trekken we brak. En we hebben 1 bron, daar hebben we zoetwater mee. En ik denk dat we op de termijn dat wij dat water, dat ze daar echt wel gaan, dat we minder water mogen gaan onttrekken. Ja. En dat is ook logisch en dat is ook goed ook, want En dan moet je meer zelf gaan opvangen en meer hergebruiken of wat? Ja, nou we zijn bezig, we hebben een vijver die is lek. Wij pompen daar water in, maar die is heel lek. Dus we zijn aan het uitzoeken nou om die vijver water dicht te krijgen. En ook zijn we nou mee bezig om al onze drainages allemaal naar die vijver toe te krijgen, zodat we daar het water opvangen en dat in de zomermaanden weer gaan gebruiken. En zo bespaar je water waar je moet onttrekken. Ja. Nou, water is één ding, zijn er nog? Chemie. Ik denk dat binnen een paar jaar is het klaar. Dan mag je niks meer gebruiken. Het is nu al zeg maar bijna niks meer. Het is nog echt tegen de schimmel en onkruid doen we bijna niks meer tegen. En wordt dat ook echt gecontroleerd? Ja, daar heb je kans van dat je op gecontroleerd wordt, ja. Maar je weet ook waar je inkoopt, dus daar valt eigenlijk niet mee te rommelen.
Maar zie jij dat... Ja, je moet het ook niet willen. Je moet het ook niet willen. Precies. Ja, je moet ook vooruitstrevend zijn, want stilstand is achteruitgang. Hè? Ja, dat is zeker waar. Ja, Maar je moet wel weten hoe je het dan moet oplossen. Ja, dus je bent vooral bezig met op een mechanische manier meer rollen om ze dicht te houden. In deze periode, elke morgen doen we douwvegen. Dat is mijn grote slangrij weer rond de green. Die snijdt de bocht af, zeg maar. Dus die veegt het douw eraf. Zo hebben ze sneller droog. Prikken, holpennen om de viltlaag dunner te krijgen. In de zomermaanden verticaal maaien, goede gras in de zaai. Dat zijn allemaal dingen om het maar te minimaliseren. Ja. Ja, ik kan nu nooit meer normaal en onbezonnen langs een golfterrein lopen, want het is ongelooflijk. Jij doet dit nu 18 jaar. Ja. Je bent bijna Greenkeeper of the Year geweest. Ja. Heb je nou nog bepaalde doelen? Of heb je zoiets van, nou laat mij nog maar lekker, ik laat me dit nog maar jaren doen? Of denk je wel eens aan opvolging? Of aan, nee, zoals ik al daarnet zei, stilstand is achteruitgang. Ik denk op de baan dat we de bunkers moeten... die zijn eigenlijk een deel is al gerenoveerd, een deel is echt een beetje aan het verslijten, zeg maar. Drainage, dat soort dingen. Dus ik denk dat we daar een hele grote sprong mee kunnen maken. Ook ons beregeningssysteem zijn we op het moment aan het renoveren. Dus ieder jaar doen we een stukje. Dus even, ik zie de toekomst toch nog wel... Nou, ik ben nog niet klaar. Heel goed. Nou, ik wens je in ieder geval heel veel succes. Ik ga je toch feliciteren, want je hebt hem niet gewonnen, maar je bent bij de beste 3 van Nederland en België. Daar zijn wij als Omroep ZVL natuurlijk ontzettend trots op. Dankjewel voor je komst hier naar de studio. En de mensen thuis wil ik heel erg bedanken voor het kijken. En hopelijk zien we u graag volgende week weer bij Omroep ZVL. Dank u wel.